Hierachter mij zit regionaal concertorkest Wilskracht. Die gaan er een feestje van maken en we gaan een muzikale reis maken langs heel veel landen, langs Spanje. We gaan naar China. We krijgen iets te horen met een heel speciaal instrument, de erhu. De erhu is een traditioneel Chinees instrument, snaarinstrument met 2 snaren, heel bijzonder. En er is nog iets bijzonders aan, want als je naar de viool kijkt, dan ligt de strijkstok erop, maar hier gaat de strijkstok er tussendoor. Dat heet de Racing Horse. Het is van Wang Hai Hai. Beeld dus een paardenrace uit, want die paardengeluiden die zitten er echt in.